Het ministerie van Grond en Bosbeheer is in goed overleg met het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu om ervoor te zorgen dat ze elkaar niet overlappen qua taken per ministerie. Het is nu wel duidelijk wat valt onder het ministerie van Grond en Bosbeheer. Dit zei minister Diana Pocky vanmorgen voor aanvang van de Raad van Ministers. Pocky gaf aan dat zij nog geen directieteam heeft. Het lijkt alsof we een nieuw ministerie, maar eigenlijk is het een nieuw ministerie, want we hebben niet eens een goedgekeurde organogram aangetroffen. Dus dat is in de maak. Ik denk dat ik komende week die goedkeuring ga krijgen. We gaan van één directoraat naar twee directoraten. Het wordt een directoraat algemeen beheer en directoraten grondbeleid en bosbeheer. En mijn directieteam is nog niet in place. Als het ware heb ik de leiding. Ik heb niet eens een directeur. Ik heb geen directeur. Eigenlijk heb ik een directeur aangetroffen, maar zij was ook nieuw. Zij was ook nieuw, dus ik kan haar ook. Ik heb haar ook niet gebruikt, dus zij is nu met verlof thuis. En dan gaan we na die reorganisatie gaan we er dan inzetten. Mevrouw ja. Hoei was toch de directeur daar? Nee, mevrouw Hoei is nu directeur bij Emmy Glis. Zij was directeur, zij is directeur geweest op het ministerie. En mevrouw Hoei zal nog gehandhaafd worden? Binnen mijn ministerie, bij Glis. Ja. Daarover is er geen besluit genomen, want de president benoemt Glis is een werkarm van het ministerie. Dus dat bepaalt de president. We zijn bezig met die evaluatie en als we het zover zijn, dan wordt u ter zijne tijd geïnformeerd. Minister Pocky zegt dat het ministerie nog steeds te kampen heeft met het occupantenvraagstuk. De mensen weten dat ze niet mogen occuperen, want het is strafbaar, benadrukt de bewindsvrouw. Ik ben wetgever geweest, dus dat kan niet door de beugel. Dat ga ik niet goed praten als minister. We hebben die groep van Leiding 20, ze hebben een petitie aangeboden. Daar gaat het om Leiding 20, Sunny Point blok 1, 2 en 3. We zijn bezig binnen het ministerie om alles in kaart te brengen. We moeten even tracen wie de eigenaren zijn om met de eigenaren te praten. Ik zit met een groep van 50 mensen die al een brief hebben die anytime ontruimd kunnen worden. Ik heb kunnen bewerkstelligen dat ik heb gisteren met voorzitter van een van de stichtingen die gaat over er is daar ergens op goede verwachtingen strook waar mensen op de berm hebben gebouwd. Een soort, ik denk, 6 tot 8 gezinnen. We hebben al de eigenaar zover kunnen krijgen dat ze zegt van nee, we gaan de ontruiming aanhouden. Maar het is niet alleen een vraagstuk. Als we praten over occupanten, dan is het niet een vraagstuk van de minister van Grondbeleid en Bosbeheer. Het is een regeringsverantwoordelijkheid. Dus het zal binnen de raad besproken worden. Wat doen we met de mensen? De mensen zijn die gronden zijn geen domein, geen overheidsgronden. Dus we moeten een oplossing zoeken voor de gezinnen. Minister Diana Pocky van Grond en Bosbeheer, we spraken haar vanmorgen in het regeringsgebouw.